Ja, neven en nichten, dames en heren, welkom bij een nieuwe straatvlog. Jeetje, goos, goos! Ik sta er altijd van te kijken dat vrouwen zoveel zeiken. Sinterklaasgedichten. Sta er altijd van te kijken hoeveel vrouwen zeiken. Nou nee, dat valt op zich wel mee. Maar over het algemeen zijn vrouwen wel degene die zeggen, ja, je moet echt blij zijn dat je man bent. Want vrouwen zijn is echt moeilijk, want we worden zwanger en we zijn ongesteld en we moeten... En vandaag vroeg ik mezelf die vraag ook. Van oké, hoe kan het dan dat vrouwen dat proberen me te verplaatsen in de vrouw? Alleen dat is moeilijk. En dat kan eigenlijk ook niet. Maar vandaag ga ik het proberen. Ik heb namelijk een aantal typische vrouwenstruggles bedacht. Waarvan vrouwen vaak zeggen, moet ik dit weer doen? Moet ik dat weer doen? Ik ga ze vandaag uitproberen. Ja, dat is mijn plan. What's happening? Vrouwen hebben borsten. Sommige vrouwen vinden dat irritant. Zitten altijd in de weg en dan wat je rug doet pijn. En nou is even de vraag, welke cup ga je? Dit is cup F. Ik denk dat ik dit ga proberen. Ik ga er gedurende de hele video ga ik ervaren hoe het is om gewoon echt vet grote tieten te hebben. Ik voel meteen mijn mannelijkheid. Gaat ook kapot gewoon. Wow, ik heb gewoon inkijk. Dit is sick. Kijk, dit is dus al struggle nummer 1 van de vrouw, hè. Haar blouse dicht doen, terwijl ze gewoon echt vet grote tieten heeft. Shit is moeilijk. Kom op, laatste knop. Yeah boy, I got the boobies. Goed, bij deze. Oh, wow. Zo is het dus. Oeh, baby boy. Ik kan mezelf gewoon niet meer serieus nemen nu. Kom ook allemaal rondvaartboten langs. Ik denk, hè, wat is deze jongen aan het doen? Ik heb tieten, oké? Okay? Ik heb tieten. What's happening? Vrouwen, die moeten natuurlijk altijd hun hoofd lekker make-uppen en zo. En daar heb ik natuurlijk vaak genoeg al make-up op gehad, dus dat ga ik vandaag niet meer doen. Wat ik wel ga doen, is dit. What is this? Oh, the fuck. Dit is trouwens niet eens een vrouwenstruggle. Dit is gewoon, als je als vrouw dit wil, dan moet je dit gewoon doen. Dit zijn wimpers, denk ik. Eén paar wimpers van echt haar. Maar hoe doe je dit? Breng een kleine hoeveelheid lijm aan op de schuine zijde van het bijge... What the fuck? Lijm? Ja joh, ik durf dit niet eens met lijm. Oh, daar zit... Het plakt ook al. Hoe moet dit dan? Moet het zo? Denk ik. Hè? Is gelukt. Ik weet niet eens wat de fuck ik doe. Waar zijn ze? Zit er wel op? Ik weet niet of het erop zit. Hè? Zit het erop? Of is het raar? Ik ga die andere gewoon proberen. Oké, doe ook maar wat. Ja. Nou, wow. Volgens mij zit het echt fucking scheef. Zien jullie het verschil? Oh ja, ik zie het wel hoor. What the fuck? What's happening? Waar vrouwen ook altijd over zeuren, is dat ze alles moeten harsen. Alles. En dat is bij mannen niet zo, in ieder geval, dat vinden we zelf. Dus ik moet eraan geloven. Ik moet er daadwerkelijk aan geloven. Ik ga dit doen. Ja. En de gebruiksaanwijzing is hier. Maar waar dan? Mensen, dit is mijn prachtig mooie been. Aanschouw het langste been die je ooit hebt gezien. En dit moet je eerst warm maken, volgens mij. Kijk, vrouwen zeggen altijd dat het moeilijk is om een vrouw te zijn. En dat geloof ik ook wel. Alleen, het zijn van een man heeft natuurlijk ook nadelen. Snap je? Kijk, mannen moeten bijvoorbeeld altijd de jampot opendraaien. Snap je? Heb je daar wel eens over nagedacht? Tijd om te harsen. Hoe ruikt het? Oh, dat ruikt wel lekker eigenlijk. Oké, volgens mij zit het er prima op. Al even alle hoekjes bij langs. Zit trouwens echt in de perfecte positie. Zowel voordat ik nu zo'n chille stoel heb hier. Hier kan ik gewoon echt... Oké, mensen. Ik moet de lijm even goed laten opdrogen. Zodat het extra pijn doet. Wow. Dit hoort niet volgens mij. Oh fuck, mijn knoopje is los. Oh, dan ben ik echt sletje. Je merkt wel dat mijn blouse hier niet voor gemaakt is. Dus het zit echt vet strak hier. Oké, ik lul eromheen. Mensen, het is tijd voor de volledige hars. Hier gaan we. Zal ik het langzaam doen? Nee, ik ga het niet langzaam doen. Maar plakt het wel goed? Ik heb het gevoel dat het gewoon nog steeds vloeibaar is. Ja, het moet nog droger zijn. Wat een kutspul. What's happening? Vrouwen zeggen ook altijd dat ongesteld zijn echt fucked up is. En dat geloof ik heel graag. Alleen ze zeggen dat het niet te vergelijken valt met wat dan ook. Dus ik snap het niet helemaal. Zo van, ik weet gewoon niet hoe het is om ongesteld te zijn. En nou zeggen ze volgens mij dat als je in je ballen wordt getrapt, zeg maar echt hard, dat je dan ongesteldheid voelt. En toen dacht ik van oké, wat nou als ik in mijn ballen word getrapt en dan weet ik hoe het voelt om ongesteld te zijn. Nou, ik zou natuurlijk Kelvin niet zijn als ik niet iets briljants had bedacht. Speciaal voor vandaag dit heb ik gemaakt. Nee. Van een soort van dit. Ik vond dit in de badkamer. Dit is mijn schoen, mocht je dat nog niet zien. Dit is een schoen. Dit is vandaag mijn grootste vijand. Oké. Het is dus de bedoeling dat ik ga voelen hoe het is om pijn te ervaren in je pik. Kijk, stoelt je even opzij. Mensen, jullie mogen me dan wel niet zien op dit moment, maar ik ga wel degelijk pijn lijden. Het is zo moeilijk om jezelf in je ballen te trappen. Je bent echt vet snel geneigd om dit te doen. Oké, ik weet dat dit voor jullie totaal niet interessant is, maar dit is de plek waar mijn ballen zitten. Ik ga het gewoon doen. Ik neem even een paar stapjes achteruit. Oké, Kelvin, je kan dit. 3, 2, 1. Nee! Ik durf het niet. 3, 2, 1. Fuck, ik durf het niet. Oké, ik ga het gewoon doen. Volgens mij heeft nog nooit iemand dit gedaan. Ik voel me echt jackass. Yo, mijn naam is Kelvin. En met borsten. En welkom bij Jackass. Ik ga vandaag voelen hoe het is om ongesteldheid te ervaren. In 3, 2, 1. Nee, ik ga weer achteruit. Nee, fuck. Nee, fuck, ik durf het niet. Het gaat zo tegen je principes in. Dit is echt een nieuwe challenge gewoon. Jezelf in je bal trap challenge. Het is onmogelijk. Kom, ik moet het één keer goed ervaren. Eén keertje, Kelvin. Eén keer. Oké, een beetje beginnen. En dan 3,
Nee. Ah! Ik bewoog alsnog mee. Oké, nou heb ik toch al pijn. Ik moet door. Ah! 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 Oké, ik heb nu toch al pijn. Ik moet nog één keer even groeien. Even hard gewoon. Nee, fuck, hij was mis. Ah! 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 Fuck. Ah. Zo duizelig. Ah. God. Oh, Jezus. Wat pijn doet dit, hè? Lang geleden dat ik dit heb meegemaakt. Ik vind het wel fijn dat ik nu gewoon kan zeggen... Yo, ik weet hoe het is om mezelf echt hard in mijn ballen te trappen. Of slaan. Oh. What's happening? Oké, nou, het wordt denk ik tijd om mijn been even te gaan harsen. Die pijn kan er nu ook nog wel bij. Ik ga het gewoon voelen. Ik ga het gewoon doen. Misschien haalt dat de pijn van de bal een beetje weg. Oh, hij zit wel goed vast nu. Oké, daar gaan we. Mensen, het is tijd voor nog meer pijn. Blijkbaar is het dus echt pijnlijk om een vrouw te zijn. Ah! Boy! Oh, Jesus. Er zit gewoon nog lijm aan mijn been. Nou, dat is lekker. Doet het en fucking veel pijn. En het werkt gewoon niet. Nou, gelukkig zitten er van die fantastisch mooie doekjes bij. Waarmee je dus je been weer kan schoonmaken of zo. Gelukkig werkt dit ook altijd. Gelukkig blijft het helemaal niet plakken. What's happening? Waar vrouwen ook vaak moeilijkheden mee hebben, is het aantrekken van een broek. Vrouwen dragen natuurlijk super graag skinny jeans, alleen het blijft natuurlijk fucking moeilijk om het aan te doen. Dus ik heb hier ook, denk ik, de strakste skinny ooit. Dan gaan we denk ik gewoon even aantrekken. Ik ga op dit moment even mijn normale broek uitdoen. Sorry voor de mensen die niet tegen onderbroeken kunnen, het spijt me. Sorry voor de mensen die niet tegen witte benen kunnen, het spijt me ook. Blijkbaar is het dus heel erg moeilijk om een skinny aan te doen. Kijk hoe soepeltjes dit gaat dan. Hoppakee, broekie aan, eventjes dicht. Hoppakee, zo hé, wat makkelijk zeg. Hier, klaar, ik heb een skinny aan, ik ben gewoon meteen fuckboy. Gewoon meteen, hier, hoppakee. Oké, dames van Nederland en van de wereld. Het feit dat jullie ongesteld zijn, oké, ik voel jullie pijn. Maar het aantrekken van die skinny jeans, ja sorry hoor, maar dat is niet heel erg moeilijk. Kijk, ik heb gewoon een naakte knie, what the fuck. What's happening? Oké, ik heb één grote klapper. Eén grote klapper voor vandaag. Dit is blijkbaar een tang. Ik denk een soort van krultang of stijltang. Snap het ook niet. Ik heb haar. En de bedoeling voor vandaag is dat ik dit ga doen. Oké, ik heb dit ding dus zeg maar in het stopcontact gedaan. Maar ik weet niet of hij... Oh nou, hij moet aan denk ik. Nu is hij aan. De bedoeling is dus dat dit ding warm wordt. Oh ja, hij wordt warm. Maar ook niet zo'n beetje joh. Gozer. Oké. Hij is van het merk Babylist. Hij is super mooi en super amazing. Ja. Yeah. What the fuck even is this? Nederlands please. Oh wacht, ik kan de temperatuur instellen. Oh, ik ga gewoon op zijn hartje. Oh nee, dat lijkt me niet slim. 6. Ik zet hem op standje 6. Ik weet niet hoe dit werkt. Ik weet wel dat dit volgens mij echt fucking heet is. Ik heb het gevoel dat ik gewoon iets van haar moet pakken. En dan zo moet doen. En dan moet draaien. Of zo. En dan dit haar hou. Ah, dit wordt wel heet. Oh fuck. Zit er nou een krul? Wow. Oh, dit is wel vet of zo. Ik ga mezelf gewoon krullen geven. Ik wil krullen. Ah, ja, maar hoe werkt het dan? Hoe dan? Masha, waar ben je als ik je nodig heb? Oké, dus je moet dit doen. En dan gewoon een stuk haar pakken. Zoals, ah, fucking heet. Doe normaal, joh, ding. En dan zo. En dan trekken. Ah. Auw, trek gewoon haar eruit. Trek mijn haar er gewoon uit, joh. Maar werkt dit, of niet? Je moet hier krullen van krijgen. Maar ik heb nou nu het gevoel alsof ik... Zien jullie al krullen? Oké, dit hoort volgens mij zo. En dan doe ik dit. Laat ik het langzaam los. Oh, wacht. Ik laat het veel te lang erin, joh. Ik moet denk ik sneller bewegen. Zo, dit ziet er wel een soort van profi uit. Oh, dit doet pijn, jongen. Echt pijn. Ik snap het hele ding ook niet, gewoon. Ik snap het echt niet. Oké, dus dit pak je. En dan doe je zo. En dan moet je eromheen draaien. En dan loslaten. Ik doe ook maar. Maar ergens werkt het misschien wel of zo. Krijg ik krullen? Mensen, jullie zien overduidelijk dat ik hier heel veel verstand van heb. Zo, zoiets. Ja, en dan loslaten. Ah, hoe de fuck werkt dit ding? Niemand snapt het. Tang bovenop de haarlok plaatsen om het naar binnen te krullen. Om het haar naar buiten te krullen, de tang onder de haarlok. Oh, dus je moet niet eens draaien. Gewoon zo. En dan eraan trekken of zo. Trek mijn haar er gewoon uit, joh. Doe normaal, joh. Oké, ik moet rollen en dan niet in contact brengen met de hoofdhuid. Oké, dus ik moet het gewoon, letterlijk dit doen. Een paar seconden aanhouden gewoon. Lekker warm worden, niet met de hoofdhuid. Een paar seconden. Ik weet niet, moet ik nu al of moet ik straks? Ik weet, het wordt wel warm. Oké, heb ik nou een krul? Ja, volgens mij heb ik een krul. Ik weet het ook niet, mens. Ik weet het serieus. Ik weet niet wat ik doe. Gefeliciteerd, je hebt de video dusdanig ver afgekeken dat ik met een haartang in mijn hoofd zit. En niet weet wat ik doe. Ik snap het niet. Ik snap het ding niet. Ik snap je niet, oké? Ik snap hier niks van. Ah, shit. What's happening? In ieder geval met dit fantastisch mooie kapsel en deze twee fantastisch mooie borsten die inmiddels hier zitten. Hallo, tietje. Is het voor mij alweer tijd om te gaan, mensen? Onwijs bedankt. Oh, fucking hell, mijn tiet. Gewoon kapot.
Ik heb geprobeerd om de pijn en de struggles van de vrouwen te voelen in Nederland. Het is me semi gelukt. Die bal, dat was wel degelijk. Dat was wel een succesje. Mensen, bedankt voor het kijken. Vergeet zoveel mogelijk paprika's te eten. Wat zeg ik allemaal? Vergeet niet zoveel mogelijk duimpjes omhoog te doen. En eet natuurlijk paprika's. Ik had er vandaag geen één, maar wat ik wel ga doen is dit. Ah, ha, ha. Doei.